En die waren op een gegeven moment gewoon klaar met eten. En die stonden op en die kwamen naar me toe in het Maastrichts. Hey, chique podcast, man. Hoi, hoi. En die liepen weg. Als ik ergens op stedentrip ga, dan wil ik niet bij de tourist traps gaan eten waar iedere toerist, dus ook iedere Hollander zit. Dus googelen. Ergens in een of ander steegje, een tapas restaurant en alles in het Spaans. Niemand sprak ook Engels, dus dat is op zich een goed teken. Eten was goed. En er zaten niet heel veel lui, maar er zat wel een groep 30ers ook. Die zaten er al toen we binnenkwamen. En ik zag die ook wel een beetje kijken naar een tafeltje, maar gewoon met mijn vrouw en mijn zoon. En die waren op een gegeven moment gewoon klaar met eten. En die stonden op en die kwamen naar me toe in het Maastrichts. Hey, chique podcast, man. Hoi, hoi. En die liepen weg.